tweede editie Music for Roy. Educatief project Oorlog en Vrede. Het is vandaag 1 september. Dit is het Pelemaasjournaal. Afgelopen vrijdag en zaterdag werd in Tennishal Maaskoord in Venray de tweede editie van Music for Roy georganiseerd. Tijdens dit muziekfestijn werd niet alleen geld ingezameld voor Hospice Zenith en palliatieve terminale zorg, ook werden de betrokken vrijwilligers in het zonnetje gezet. Op vrijdag 29 en zaterdag 30 augustus werd in Tennishal de Maaskoord Music for Roy georganiseerd. Tijdens deze avond werden alle vrijwilligers van Hospice Zenith en de vrijwilligers palliatieve terminale zorg bedankt en werd hun een mooie avond aangeboden, vol met muziek en dans. De artiesten treden op deze avond geheel belangeloos op. Het idee is ontstaan in IJsselstein. In 2012 werd voor alle vrijwilligers die zich ingezet hadden voor het zorghuis een gelijkwaardige avond georganiseerd. Voor Hospice Zenith een voorbeeld en ze namen dan ook contact op met de organisatie. Dat is eigenlijk een heel bijzonder contact geweest. Voor 2 jaar geleden hebben wij voor het zorghuis in IJsselstein ook hetzelfde feest mogen organiseren, Music for Roy. Toen kwam eigenlijk de Hospice vrij direct met de vraag of wij voor hun ook iets konden betekenen om voor hun vrijwilligers met name een feest te organiseren. En dat hebben we eigenlijk met beide handen aangegrepen, dat voorstel. En waarom zo'n feest? Het is natuurlijk bijzonder dat de Hospice met zoveel vrijwilligers werkt en om die mensen te bedanken voor al het goede werk wat ze al die jaren en door het jaar heen voor alle mensen doen die inderdaad terminaal zijn, die aan het einde van hun leven zijn en hun naasten. Al die vrijwilligers staan daarvoor klaar om die mensen te begeleiden en dat vinden wij als organisatie een geweldig initiatief en daar willen wij graag een steuntje aan bijdragen. En hoe komt zo'n avond tot stand? Nou, dat begint met eerst wat brainstormen over wat je allemaal zou willen en muzikaal zou willen doen. En natuurlijk hebben wij daar goed over nagedacht en wilden wij iets wat bij de Hospice paste. En we willen graag een avond om de mensen te bedanken met muzikanten die hun eigen zijn. Troubadours die ze eigenlijk allemaal kennen en die ook al bij de Hospice zelf op komen treden. Dan vinden we geweldig dat die mensen ook belangeloos vanavond hier op komen treden om de vrijwilligers van de Hospice te bedanken. Naast de optredens vertelden de artiesten ook hun eigen ervaringen over optreden in een hospice. Een voorbeeld is, een tijdje geleden was er een mevrouw die was alleen op haar kamer. En die zocht echt met name hele zware liederen uit, echt droevige liederen uit. En ze moest daar echt heel erg bij huilen. En toen zei ze van, zegt ze, dat lukt me zo op, ik heb 6 maanden niet kunnen huilen en nu komt het los. Dat vond ze zo fijn. De zaterdag staat in het teken van geld inzamelen. Een heus benefietconcert werd er georganiseerd. Tijdens deze avond waren er optredens van Boom Like That en RU2. In IJsselstein bracht de avond €2500 op. Voor de organisatie is geld ophalen niet het enige doel. Vorige keer inderdaad een bedrag van €2500 opgehaald. Maar ons grootste doel is nogmaals, wij willen voor alle vrijwilligers die bezig zijn met de Hospice, om die juist een fijn feest te geven. Een warm bedankt voor al het goede werk wat ze doen. En nog eens wat onderaan de streep overblijft. Ik durf het niet te schatten, maar we zullen het ongetwijfeld zien aan het einde van dit feest. En gaat er nog een vervolg komen van Music for Roy? We laten ons verrassen. Hopelijk komt er weer een nieuw doel. Wij als organisatie zijn in ieder geval heel tevreden met hoe het momenteel staat. Heel erg tevreden met hoe het momenteel loopt. En God weet, dient zich een nieuw doel aan en gaan we ons daarvoor inzetten. Go for Gold Kids is vandaag op 11 basisscholen in Venray gestart. De kick-off vond plaats bij Focus, school voor speciaal basisonderwijs. Met een bijzondere basketbalwedstrijd tussen leerlingen en prominenten werd het project begonnen. Onder andere sportwethouder Lucien Peters en bestuurvoorzitter van SPO Venray, Yvonne Rijmakers, maakten deel uit van het prominententeam. De leerlingen van Focus wisten de wedstrijd te winnen. Go for Gold Kids is een programma waarbij schoolkinderen gaan ontdekken wat hun favoriete sport is. Ze komen met allerlei sporten in contact. Hiermee hopen de initiatiefnemers kinderen bewust te maken van de rol van sporten en bewegen bij een gezonde leefstijl. Ook ontdekken kinderen hun talenten door meerdere sporten te beoefenen. Afgelopen week namen meer dan 100 basisschoolleerlingen uit Wansum, Gijster en Maashees deel aan een educatief project over oorlog en vrede. Dit project werd speciaal voor deze kinderen ontwikkeld om ze voor te bereiden op hun deelname
aan de onthullingsceremonie van een luisterplek bij Kasteelruïne in Geisteren. Halt! Dat is niks voor kinderen. Weg hier! Zo begint verhalenverteller Frans van de Pas met een boeiend en meeslepend verhaal over twee vriendjes die de Tweede Wereldoorlog meemaken. Ik weet een binnendoorweggetje. Als we hier door dit heideveldje sluipen, tussen de struiken door, kunnen we toch die plek bereiken. Stichting Cultuurpodium Geisteren organiseert komende week een herinneringsconcert vlakbij de ruïne van het kasteel dat in de laatste dagen voor het einde van de oorlog geheel werd vernield. Op 6 september vieren we de bevrijding van de regio Overloon-Venray en we herdenken tevens de oorlog. En dat gaat op een hele feestelijke manier gebeuren met een concert van het Orkest van de Koninklijke Luchtmacht en daar vooraf een onthulling van de luistersteen die bij het kasteel is geplaatst in het kader van Liberation Route Venray-Weetse en een prachtige bijdrage van heel veel schoolkinderen. Niets verstoort de rust van het kasteel. De schoolkinderen gaan dus meewerken aan de feestelijke onthulling van een zogenaamde luistersteen en worden middels dit educatieve project voorbereid daarop. De luistersteen is een onderdeel in de bevrijdingsroute, de Liberation Route Venray-Weetse, het traject dat de bevrijders in de oorlog aflegden. Die luistersteen die blijft permanent bij het kasteel staan. Er staat een foto op van hoe het kasteel er vroeger uitgezien heeft. En bij die foto is een QR-code, heel modern. En die kun je scannen met je mobiele telefoon. En dan hoor je een fragment, een geluidsfragment van een paar dingen die zich hier in de oorlog hebben afgespeeld. En als ik me niet vergis, als je niet zo'n scanner hebt, dan geloof ik dat je ook een nummer kunt draaien met je mobiele telefoon. En dan kun je alsnog bij dat geluidsfragment komen. Dit jaar is het 70 jaar geleden dat er een eind kwam aan de Tweede Wereldoorlog. Het tot die tijd machtige en mooie kasteel was nog geheel intact. Maar toen werd het bezet door de Duitsers. En de geallieerden dachten dat hier een wapendepot was. Dus hebben ze geprobeerd het kasteel te veroveren. En uiteindelijk met aanval vanaf de grond is dat niet gelukt. Dus hebben zij vanuit de lucht het kasteel gebombardeerd eind november 1944. En op 2 december was het helemaal bevrijd. Dan wordt opeens de deur opengegooid. En 3 Duitse soldaten komen binnen. Het kasteel is helemaal door de baron de Wijks de Wende en de stichting Landgoed Geisteren gerestaureerd. Of niet gerestaureerd moet je zeggen, maar geconsolideerd. En dat dient nu ook als trouwlocatie, als feestlocatie. Dus we proberen evenementen te organiseren. We hebben bijvoorbeeld in de zomer een korenconcert hier in het kasteel, in het Hoofdburgt, georganiseerd tussen 2 koren. En we proberen volgend jaar, want u begrijpt wel dat dit een zomeraangelegenheid is. In de winter kun je niet zo heel veel doen. Alhoewel we wel dat gaan proberen. Bijvoorbeeld vertellingen onder een overkapping of zonder overkapping. We proberen waarschijnlijk in de kerk iets te organiseren rondom de Willibrordkapel en de watermolen natuurlijk. We gaan van alles proberen. Kortom, Cultuurpodium Geisteren zal zeker nog van zich laten horen. Tot zover het Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht koelt het af naar zo'n 9 graden. Morgen overdag zijn er flinke zonnige perioden en enkele wolkenvelden. Het blijft droog. In de loop van de middag wordt het aangenaam warm met een temperatuur van zo'n 22 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot morgen.